financiële crisis. Bankenverzekeringsbedrijven. De kredietstelsel wat in elkaar ging tuimelen. En daar proberen we nu uit te komen. Dat was niet het geval in 82. Dat is wat goofs. Inflatie. Nou. Grote werkloosheid. Allerlei bedrijven die een kopje ondergingen. Te veel overheidstekort wat naar beneden kwam. Dus het is een andere crisis. Richard, jij bent even met Peter vandaag. Kun je kort vertellen wat de strekking van jouw verhaal is? Om straks teruggaan in de tijd. Om te kijken hoe we in deze financiële crisis terechtgekomen zijn. En waar het eigenlijk allemaal begonnen